Welkom terug bij mijn autowinkel, lieve mensen. Vandaag is de dag. Vandaag ben ik er helemaal klaar mee. Vandaag gaan wij door totdat wij één van de zeldzame auto's hebben. En tussendoor gaan we natuurlijk nog wel wat auto's verkopen, als wat R8'en en Lamborghinis. Ik kan niet de hele tijd blijven kopen zonder geld te maken. Maar ik ga dus vandaag pas stoppen als ik een zeldzame auto heb. Jazeker. Dat kan heel erg lang duren, dat begrijp ik. Dat kan dagen duren. Dat kan zomaar een paar minuten duren. Wie weet, ik zou het niet weten. Het enige wat ik wel weet is dat wij dus vandaag voor een zeldzame auto gaan. En het maakt mij niet uit welke het is. We hebben een keertje de Nissan GT-R gehad. Nou, geloof mij, die heb ik echt daadwerkelijk gehad. Ook al hebben jullie dat niet gezien. Heel erg zonde. Maar helaas, een Mazda zou ik ook niet erg vinden. De Dodge Viper zou helemaal top zijn. Want dat is namelijk de allerzeldzaamste auto. Dus dat zou ook wel heel erg fijn zijn. Maar dat is dus het doel. Dus het doel is lang wachten, auctions en sowieso langs maandag gaan. Want maandag is de dag dat niemand wil in car for sale. En ja, dan hoort het er ook bij. We beginnen met een car market. Ik had echt heel graag een auction gehad. Maar ja, het kan niet altijd leuk zijn. Het enige wat leuker zou zijn is als we een dure auto hier kunnen krijgen. Bijvoorbeeld deze Lamborghini. En de Bugregar. Ik ga die Bugregar ook verkopen. Nou weet ik, lieve mensen, dat ik een verdieping heb met Lamborghinis. Ik kan de Lamborghini in principe daar neerzetten. Maar we moeten natuurlijk ook geld blijven verdienen. Anders komen we natuurlijk helemaal nergens. We hebben 7.4, dus we hoeven niks te klagen. Alleen ja, ik wil natuurlijk ook wel dat het hoog blijft. En niet dat het lager gaat, zeg maar. Oké, en deze man wil niet 37.500 voor deze Bug. 40, prima, helemaal super. Die gaan we meteen naar de repair gooien. En de Lamborghini, die is 50% damage. Dat is wel vervelend, maar dat maakt niet uit. Deze kan ik wel voor 315.000 denk kopen. Easy peasy. Helemaal geweldig, dan hebben we die ook. Dan gaan we hier eventjes mee terug naar de winkel rijden. Gaan we hem even maken en verkopen. Alhoewel, ik moet zeggen, ik vind het natuurlijk heel erg jammer dat ik hem moet verkopen. Ik heb hem liever gewoon lekker aan de collectie erboven. Maar nogmaals, ik kan niet altijd er blij mee zijn. En ik heb schijnbaar nog 2 Bugregars in de verkoop staan. Dus dan gaan we een derde aan toevoegen. Dus even kijken. Die moeten we hebben. En die gaan we ook voor een kleine 37.500 euro denk ik opdoen. Zo, hop. Dan gaan we de Lamborghini pakken. Gaan we die ook lekker verkopen. Kijk, dat is wel fijn. Want in plaats dat we dan veel geld in het begin verliezen, maken we best wel veel geld in het begin. Even kijken hoeveel. Zo, die kan best wel duur zijn. 5,75. Lekker. Over de 500.000. Was ik even vergeten hoeveel een Lamborghini natuurlijk kost. Wacht, staat hij er wel op? Ja, oké, mooi. Geen fouten gemaakt. Meneer Bugregartje. Helemaal geweldig. 87.000 euro. Perfect, 80.000. Prima, ik moet er toch vanaf. Kijk, mevrouw, de Bugregar voor 98.000 euro. Hij is ook maar 5.500 kilometer erop. 88? Nee, ik wil hier 95.000 voor hebben, minimaal. Helemaal super! Toppie! Dan hebben we dat. Nou, laat ze nog maar komen voor deze twee auto's. En anders ga ik namelijk naar huis, de dag skippen en hopen dat er een auction is. Ik was helemaal vergeten dat ik trouwens nog deze auto had. Die moet ook even in de verkoop. Ik heb opeens allemaal overal auto's staan waarvan ik denk van, huh, had ik die nog? Even kijken, iemand komt voor de Lamborghini. 5,75. Kom maar. Het schiet even op. Jezus, zo weinig. Nee, 550.000 vind ik echt wel schappelijk, zeg maar. Mooi. Appa. Dan hebben we dat. Prachtig. Oh, en jij zit vast in deze BMW. Chips. We moeten eerst even die BMW verkocht worden. Ik kan nu niet met hem praten. Nou, weet je wat? Ik ga lekker de dag skippen. Wat denk je daarvan? En we hebben een auction. Onze eerste. 2 p.m. Lekker. Ik heb een goed gevoel over vandaag. Wat moet ik zeggen? Een goed gevoel had ik de vorige keer ook. Toen ging het niet helemaal goed. Maar dat maakt helemaal niet uit. Vandaag heb ik een goed gevoel. Vandaag heb ik een knijtergoed gevoel dat wij een legendarische auto gaan krijgen. Een zeldzame wagen. En ik noem het meteen legendarisch, omdat dit echt de meest legendarische auto wordt ooit. Even kijken. Deze willen we voor 73.500 weg. Mooi. Die is ook lekker verkocht. Dan moet alleen nog die BMW verkocht worden. Maar dat is niet mijn grootste zorg. We gaan alvast lekker naar de auction toe. Ik vind het wel best zo. Ja, meneer, u bent echt net te laat. Ik ga net wegrijden. En de eerste auction begint meteen met een apart. Dat is heel erg fijn, want die kunnen we lekker verkopen zonder enig schuldgevoel. En daar blijft het ook bij. Ik heb de Abarth gekocht. Ik heb die NG5 gekocht. Deze wagen kan ik in principe ook wel verkopen. Weet je wat? Ik ga deze ook gewoon kopen. Maar geen zeldzame auto. Dat is, karig. Dat is heel jammer, maar ja, nogmaals, het is zo zeldzaam om ze te krijgen. Kijk die percentages. En we hebben nog een auction. Ook weer om 2 uur. Nou, dat is echt helemaal geweldig. Ik heb die andere auto's ook al meteen lekker op de sale gezet. Nou, kan het dus zo zijn dat er misschien klanten komen. Nou, het maakt niet zo heel veel uit. Ik ga gewoon lekker meteen naar die auction toe. En lekker wachten totdat die weer begint. Let's go. Ik ben echt bang dat dit echt heel erg lang gaat duren. Serieus, ik weet namelijk dat Dennis, ik denk, bijna 3 dagen erover heeft gedaan. En ik durf te wedden dat hij ook echt lang heeft opgenomen. Lang. Ik ben heel erg benieuwd. Citroën A1. Daar word ik nou niet echt bepaald heel erg vrolijk van. Die mag echt zo snel als mogelijk weg. Een Abarth? Oké. De tweede Abarth. Dat is fijn, denk ik. En weer geen geslaagde auction. 2 NG5's. Het is ongelooflijk. Oké, dit is echt de meest random Audi TT die ik ooit heb gezien. Maar weer geen zeldzame auto. Ik ga deze wel kopen, ik vind hem wel lachen. En daar zijn we weer. Dit is dag 2 dat wij proberen een zeldzame auto te krijgen. En niet dag 2 in game, dag 2 in het echt. We zijn dus nu bij Car Market.
We gaan vandaag weer... Zo, de knijter. Twee Porsche en een R8? Holy daten. Oké, ik moet er sowieso eentje hiervan verkopen van die Porsche. Die R8, die gaat naar boven. Maar zoals ik al wel vertellen, is dat dit dus dag 2 is van een zeldzame auto halen. Ik ben ontzettend benieuwd hoe lang dit gaat duren. Want ik heb er nu niet zo'n heel erg goed gevoel over. Oh, ik heb 11.000 geboden. Ik wil eigenlijk 115.000 bieden. Oké, dat vind ik niet heel erg leuk. 125.000 maar. Prima. We gaan sowieso één van de Porsche verkopen. Hoppa, prachtig, perfecto. Damage 0, mooi. Towen. Oh, mijn god. Ik heb een fout gemaakt. Oh, mijn god. Ik heb deze Audi R8 voor 3,5 miljoen gekocht. Ik heb een nul te veel gedaan. Nee! Nee! Ik heb 4,4 miljoen. Dat meen je niet. Oh, 3,5 miljoen. Oh, dit is te... Oh, mijn god. Ja, oké. Ik ga nu al deze auto's verkopen. Denk maar dat deze nu nog naar de verdiepingen gaan. Oh, wat erg. Oh, ik heb 3,5... Oh, nee. Dit is echt de grootste fout van mijn leven geweest. Dit is letterlijk de grootste... Oh, dit doet pijn. Oh, dit doet pijn. Ik heb zojuist de allerduurste auto ooit gekocht. 3,5 miljoen. Nee. Ja, sorry hoor, maar ik moet deze echt wel gaan verkopen. Ik kan deze niet zomaar hier laten staan. Nou, de allerduurste Audi ooit hebben we verkocht. Voor 675.000 euro. Dat is ook echt eigenlijk niet wat ik wou, maar weet je, prima. Oeh, hier zit nog best wel damage op. Prima, weg ermee. En dan hebben we uiteindelijk toch nog 5,3 miljoen. Oh, wat erg dit. En de Audi is ook verkocht. Nou, weet je wat? Ik ga zo snel als mogelijk weer door met die auction. Deze auction heeft ons ook niks opgeleverd, behalve een BMW en een Audi R8. Deze auction is ook niks geworden. Het is echt ongelooflijk. Maar we hebben wel een Mercedes en een Lamborghini. En nogmaals, geen zeldzame auto. Ik ga me langzamerhand een beetje afvragen of het mij wel gegund wordt. Ik bedoel, een R8 is heel erg leuk en alles. Helemaal top. Kan ik weer verkopen, weet ik van wat. Maar wordt het mij wel gegund, dit? Ik ga jullie heel eerlijk zeggen, ik denk het namelijk niet sinds dat ik hem al een keertje heb geskipt. Zoveel als ik kan in de prullenbak. Nope. Oh, en dat is echt heel erg vervelend. Oh, dit gaat echt nog heel erg lang duren. Ik heb weer echt een missie op mijn hals gehaald. Oh. Oh ja! Oh! De Mesta! De Mesta! We hebben de Mesta! Oké, binnen. Geef mij deze auto. Niemand anders gaat mij oud binnen, vriend. Oh mijn god. Geef. Hoeveel gaat het me kosten? 578.000 euro. Maakt me niet uit. We hebben hem! Yes! Ja! Lieve mensen, dit heeft mij zo lang geduurd. In-game. Hebben het mij iets van, ik denk 58 dagen geduurd. 60 dagen geduurd. Het heeft mij 2,5 dag gekost om deze auto te krijgen. En nu hebben we hem. We hebben één van de zeldzame auto's. Ik ben zo blij. Het is klaar even nu. Nu ga ik het alleen maar op puur geluk doen. Yes! Oké, wacht even. Oké, eens even kijken. Eerst gaat deze Toyota Supra. Even kijken, zit de damage op? Dat lijkt erop van niet. Oké, die gaat naar de toopplek. Deze gaan we zelf naar de winkel rijden. Oké, het is niet de allermooiste wagen. Daar moeten we heel veel heel eerlijk zijn. Maar het is er één. Daar gaat het om. Het is er één. Oh, wat voelt dit goed. Oh, deze gaan we helemaal pimpen. Tot de dikste driftbak die er is. Even kijken, wacht. Zit er schade aan? Oh, 1%. Nee, die gaan we ook meteen laten maken. Welke kleur gaan we dan doen? Welke spoiler erop gaan doen? Ik weet het niet. Oh, Ik ben zo blij. Oké, schatje. Kom maar naar beneden. Oké, prachtig. Wat gaan we deze auto voor kleur geven? Laten we eerst eens even dus naar de spuiten gaan. Om te kijken welke kleur het vetste hierbij is. En ik denk persoonlijk, als we het een beetje misschien een soort... Ja, wat zeg je dat? Een soort emerald-achtige kleur geven? Of misschien een soort olijfachtige kleur? Nee, eigenlijk moet ik hem wel even fel. Ik moet hem eigenlijk felgroen maken, hè? Eigenlijk, net zoals de R8, moet hij felgroen zijn. We gaan hem felgroen gooien. Hop, even kijken. Paint, polish. Eens even kijken, de smoothness. Perfect. We gaan wel een beetje metallic erin doen. Juist. Je ziet het nu niet, maar dat maakt niet uit. Dit is prima. En dan hebben we onze gif en gifgroene Mazda. Top. Ik ga deze ook niet verkopen. Ik heb hier te lang over gedaan om hem te gaan verkopen. Ik heb hem voor iets meer dan 500.000 gekocht, volgens mij. Ik vind het best zo. Ik vind het goed zo. Eens even kijken. De kits. TCS moet erop. NOS moet erop. En natuurlijk een dikke driftkit moet erop. Er zat dus al geen driftkit op. Vind ik bijzonder. Over naar de wielen. Eens even kijken. Een disc. Oeh, wat gaan we doen? Deze vind ik wel heel erg gaaf. Even kijken. De tires. Nou, daar moet natuurlijk een hele vette groene wiel op zitten. Of... We houden hem een beetje... echt sporty. Ik denk dat ik een sportig hou. Even kijken. Dan moeten we even kijken naar de rims. Ik vind de rims op dit ding best wel zo vet. Alleen,
eigenlijk moet hij echt helemaal zwart. Gaan we hem helemaal zwart doen of wat gaan we hem voor kleur geven? Gaat het ook nog groen doen? Nee, helemaal zwart. Helemaal zwart. Ja, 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 ja. Dan zijn die rims volgens mij ook qua grootte. Moet niet al te groot zijn. Zo, dat is wel prima. Kijk, die gaan we ook gifgroen maken. Gadverdamme, wat een heerlijke bak. Even kijken. Lights. Headlights. Ja, groen natuurlijk. Ik doe die er bijna nooit aan, maar boeien. Ze moeten groen. Even kijken. Modification. De windows. Die gaan we ook natuurlijk veranderen. En daarbij vind ik... Ik denk zulke lampen of zulke raampjes wel vet. Zulke spiegels. Dat gaan we doen. En wat hebben we nog meer? Window. Kijk, de window. Wat gaan we dan doen? Gaan we die zwart doen? Ja, ik vind zwart wel wat beter dan bijvoorbeeld groen. Ja, we moeten hem wel een beetje nog classy houden. Zo. Okay, steer. Er is natuurlijk maar één stuur. En dat is de originele driftstuur. Even kijken. Zo eentje. Juist. Hoppa, die erin. Seats. Even kijken. Rode seats zijn niet heel erg mooi met groen. Dat moet ik heel erg toegeven. Ja... Dan doen we er denk ik zulke stoelen in. Even kijken. Wat hebben we nog meer? Spoiler. Natuurlijk echt een dikke spoiler op. Ik vind deze wel heel erg gaaf. Maar dan moeten we hem wel even een andere kleur geven, denk ik. Ik denk... Een zwarte spoiler is wel vet erop. Dat kunnen we doen. We kunnen hem ook net even een andere... Echt een beetje zo'n kleur geven. Nee, is het een soort Hulk? Nee. We doen wel gewoon zwart. Zo, hop. Of doen we hem zo. Oh, die is nog vetter. Even kijken. Dan hebben we dat. De exhausts. Nou, dan moeten we even een dikke knalpijp ondergooien. Even kijken. Je ziet hem niet heel erg goed door dit, maar dat maakt niet heel erg gek voor uit. Gewoon even een dikke knalpijp. Dat is wel vet. En natuurlijk, de plate moet anders. We weten natuurlijk allemaal wat we op elke auto doen die van ons is. Precies. Santi Gang moet erop. Alleen, ik moet wel even een mooi nummerplaatje vinden. En dan doen we gewoon California. Dat is wel... Oh nee, deze doen we wel. Deze is wel gaaf. Santi Gang. Boom. Kopen die handel. Kunnen we nog meer veranderen ook weer? Nee, dan hebben we hem in ieder geval. We hebben hem, jongens. We hebben het. Oh ja, wacht. Car settings. Die moeten nog veranderen. Want ik wil de suspension wil ik wel ietsjes lager hebben. Zo, dit vind ik wel wat mooier. De camber, dat is volgens mij goed. De positie mag wel ietsjes breder. En dan is hij in principe klaar, toch? Is hij niet te breed, die wielen? Nee, het ziet er wel goed uit in principe. Oh mijn god, wacht even. Hoe gaat die lamp ook weer aan? High beam, low beam. We doen wel de high beam aan. Oh mijn god. Jongens, we hebben hem. We hebben onze allereerste zeldzame auto. En hij is me toch een partij dik? Holy nate. Ja, ik ben er blij mee. Nu moeten we even kijken waar we dus die zeldzame auto neer kunnen zetten. Ik ga hem sowieso standaard gebruiken. Dus wat ik ga doen is, ik zet heel even de winkel op gesloten. Dan gaan we eventjes de winkel editen. En mijn plan was dus om deze ronde schijven daar neer te zetten. Zodat daar de zeldzame auto's konden. Wat ik dus nu ga doen is, ik ga eens even kijken. Ik denk de ingang van het kantoor veranderen hier naartoe. Naar de zijkant. Zodat ze... hier kunnen staan. Even kijken. Dan moeten we hem natuurlijk nog even draaien. Kijk, als we hem nou hier zetten, dan kunnen wij namelijk eens even kijken, daar de auto's gewoon tentoonstellen. Hallo, kan ik die muur misschien veranderen? Ja, dat kan. Even kijken. Dan zetten we daar neer. Dan zetten we dit stukje even hier zo neer. Kijk, hoppa. En dan zetten we deze hier neer. Dan is de ingang dus hier. Kijk, hoppa. Kijk, weet je wat het jammer is? Dat je de kantoorruimte sowieso niet heel veel gebruikt, maar het gaat echt puur om de look. Kijk, wat we dan kunnen doen, is we zetten hem nog dichterbij. Kijk, dan kunnen we hem namelijk en de inrijden en geen... Dan zit hij niet in de weg, zeg maar. En we kunnen hem nog gebruiken, dus dat is echt ideaal. Maar hier ga ik wel eerst even een rondje bij rijden, hoor. Oh, wat lekker is dit, zeg. Ik vind het wel jammer, want mijn originele zeldzame wagen, dat was een Nissan. Maar ik mag echt niet klagen. Ik heb hier vandaag alleen al, ik denk, 6 uur over gedaan. 6 uur. Dat is om te huilen. Maar oh, wat is dit ding. Oh, kom, gassen. Oké, schade. Ja. Dat is een beetje vervelend. Ik moet nog een beetje wennen aan deze auto. Maar oh mijn god, dit ding is prachtig. Het dingetje is prachtig. Nou moet ik zeggen, de Toyota Supra is wel wat fijner om mee te driften. Dat zeg ik wel heel eerlijk. Oh, zo zie je maar weer. Hiermee glij je echt wel heel erg door. En met die Toyota Supra kon ik het wel een beetje opvangen. Maar hey... Nogmaals, ik mag niet klagen. Wat een bak is dit, zeg. Even driften weer. Oh, lekker hoor. Oeh, juist hem. Lekker. Oh. Oké, we gaan hem even laten maken. Ga ik hem terug doen in de zaak. Dan ga ik die Toyota Supra ook nog even... Oh, trouwens, ik kan hem niet repareren. Chips. Dat gaan we de volgende dag even doen. En dan kom je weer buiten en dan staat hij er nog steeds. Oh, wat een lekker gevoel is dit. We hebben een car market. Dat boeit me echt helemaal niks. Daar ga ik nu ook echt niet naartoe. Maar zoals jullie kunnen zien heb ik ook echt heel veel geld terugverdiend. Doordat ik natuurlijk die R8 had gekocht voor 3,5 miljoen. Geloof mij, in de tussentijd heb ik zoveel nieuwe auto's gekocht en verzameld en verkocht. Jullie gaan het zo zien. Ik laat straks ook eventjes de verdiepingen zien.
Want ik heb ook echt wel een paar Lamborghinis en Porsches weer toegevoegd aan de verdiepingen. Maar ik moest natuurlijk ook wel een beetje geld gaan verdienen. Oh, dat is wel een R8. Wacht, ik ga toch even die R8 kopen. Oh, er zijn er twee R8'en. Nou, mijn dag kan niet meer stuk. Mijn dag kan officieel niet meer stuk. Dat is nummer uno. Al deze damage? Nee. Die gaat meteen naar de tow truck. En dan komen deze. Oh, Bart, laat ik even staan. Ah, oh, wat lekker zeg. Wat een goed gevoel. Ook nog eens twee R8'en erbij. Dus ik ga er eentje verkopen. Eentje ga ik naar boven brengen. Komt meteen goed uit, want ik wou toch de verdiepingen laten zien. Dus voor nu gaan wij de Mazda hier op het platformpje zetten. En dan gaan we die R8'en eventjes fixen. Hallo, mag die er nog op? Hallo? Zo, hoppa. Dat moet wel met een flinke snelheid. Dat is nummer 1, lieve mensen. Nummer 1 is in de pocket. Heerlijk. Gaan we eens even kijken. Want de Audi met de schade was volgens mij deze. Die gaan we verkopen. Zo, dan gaan we deze naar binnen rijden om naar boven te brengen. En dan kan ik het jullie ook meteen laten zien. Want je ziet het al misschien. Er staan echt weer een aantal Porsches. Zo, die gaat omhoog. En hier, dit is verdieping Porsche. En jullie zien het. De tweede rij is in principe zo goed als vol. Alleen jammer is dat Bob dit niet allemaal schoonmaakt. Dus het ziet er niet zo heel erg mooi uit. Maar dit zit dus helemaal vol met dik 9 Porsches. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Dan gaan we natuurlijk naar boven toe. En dan zijn we beland op verdieping Lamborghini. En er zijn er ook een paar bijgekomen. Niet al te veel, omdat ik er gewoon heel veel wou verkopen. Doordat ik dus een R8 heb gekocht voor 3,5 miljoen. Maar we hebben dus een paarse er extra bij met spoiler. En een gele. Nou, dat is helemaal prima. Dat is helemaal super. Nogmaals, zonder dat dit allemaal helemaal vies is. Maar ja, om dit allemaal zo bij te houden, dat duurt gewoon heel erg lang. Zo, dan hebben we de R8 volgens mij al naar boven gestuurd. Volgens mij wel, ja. En dan zijn we hier bij verdieping R8. En daar zijn er niet heel veel bijgekomen volgens mij uit mijn hoofd. En deze staat ook weer scheef. Waarom? Ik weet het niet. Ze staan de laatste tijd de hele tijd scheef. Zo, hoppa. Dan staat die er weer goed op. En daar voegen we dus nu weer een R8 bij toe. Ik denk... dat we maar twee dan extra R8 erbij hebben toegevoegd. Wat in principe helemaal geen probleem is, hè. Maar dit is echt wel een goed begin, laat ik het daarop houden. Het is echt, echt top. Ik ben er echt super blij mee in ieder geval. Dus die staat er ook. Dan gaan we eventjes die R8 beneden in de verkoop zetten. Dan ga ik die eerst nog verkopen. En daarna vind ik het helemaal mooi geweest. Even kijken, de Audi... welke moest ook weer in de verkoop? Oh ja, die ene grijze moet ik hebben. Deze moet ik hebben. Eens even kijken. Voor 425.000. Dat is wel veel. 800.000 denk ik. Daar gaat hij sowieso denk ik wel voor weg. En... oh ja, die Toyota staat er nog niet. Nou ja, prima. Dat doen we wel de volgende keer. 8 ton. Ai. Ja, dat vind ik ook echt vrij weinig. Dan moet ik heel eerlijk zijn. Oh, er komt alweer iemand voor de R8. Lekker hoor, vriend. 8 ton. Daar kun jij vast wel kwijt. Oké, 775 dan. Dat denk ik wel. Dat lijkt mij wel. En hatsa, dan ben ik die ook kwijt. En dan als we die Toyota zouden verkopen, dan hebben we weer over de 10 miljoen. Dat is heel erg relaxed. Maar hiermee ga ik hem afsluiten. Wil je nou nog een aflevering zien? Check dan een van deze video's hiernaast. Maar vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. Dan zie ik je de volgende keer weer. Doei doei!